Bam, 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 bam. Je weet het! Oké, jongens, jullie weten het. Welkom met allemaal bij weer een nieuwe video, een nieuwe serie. En het is voor de zoveelste keer Pokémon! En waarom weer Pokémon, jongens? Omdat ik natuurlijk vroeg aan jullie op Twitter van, jongens, welke game moet ik gaan let's playen? En ik kreeg heel veel gave games binnen. En toen dacht ik van, yo, iemand wist het al. Die zei van, deel, doe alsjeblieft weer Pokémon en maak je serie af. En ik dacht van, oké, ik heb heel vaak Pokémon series gedaan, heel vaak van die hacks. En ik vond die blijkbaar niet zo leuk als ik dacht. En ik had ooit een keer een Pokémon Emerald serie, voor degenen die het niet wisten. Ik had ooit een keer een Pokémon Emerald serie, die liep als een bus. Jullie vonden het geweldig, jullie vonden het awesome. En toen moest ik mijn computer op een gegeven moment gaan resetten. En toen was ik natuurlijk mijn save game kwijt. Dus toen kon ik het niet meer doen. Maar, we gaan het weer doen. Pokémon Emerald. Mijn favoriete Pokémon is natuurlijk Pokémon Fire Red. Maar dat heb ik een Let's Play Dagelijks Day. Als je wil, kun je daar kijken op Dagelijks Day. En als je het niet gezien hebt, ja, jammer dan. Kijk er nog even, het is hartstikke dope. In ieder geval, we gaan nu Pokémon spelen. Ik heb een leuk render dingetje gezet. Je ziet hier al het schermpje. Je ziet hieronder gewoon Pokémon Emerald staan. En de badge eronder. Ja, ik heb nog geen badges, dus er staat ook helemaal niks. Hey! In ieder geval, laten we gaan beginnen. Dit is Professor Birch. En hij gaat me uitleggen hoe Pokémon werkt. Bla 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 bla. En ik weet het allemaal, want ik ben een fucking Pokémon Meester G. Wat is mijn naam? Mijn naam is de... de baas. Dylan, zo is Dylan. Yes, it is, my friend. Nou, oké. Okay. Laten we gaan, Dylan. Welkom in Littlewood. I get it now. Alright. Are you ready? Ben je klaar om te beginnen met je speciale avontuur? Je eigen avontuur. Die gaat beginnen. Nou, ik moet tenminste Pokémon Laboratorium moet ik hem dus ontmoeten. Goed, Pokémon Emerald is best wel gaaf. Voor de mensen die het eigenlijk weten, mijn jeugd is natuurlijk Pokémon Fire Red. Het is mijn favoriete game alle tijden. Voorbij alle andere games. Het is gewoon mijn favoriete game. Maar die heb ik al let's played, dus het is tijd voor een andere. Daarna is Pokémon Emerald mijn favoriet. Waarom? Ik heb Pokémon Crystal en die vond ik net niet leuk. Pokémon Crystal heb ik ook gespeeld, vroeger vond ik niet zo leuk. En op een gegeven moment kwam ik echt op 7 of 8, toen kwam Pokémon Emerald uit. Nou, ik had Pokémon Sapphire, die had ik gekregen toen ooit op mijn verjaardag. Dus die heb ik toen ooit gespeeld. En toen heb ik het heel erg hardcore gespeeld, die zelfs. Dus dit is eigenlijk mijn tweede favoriete game. En in Emerald heb je Pokémon Ruby en Sapphire samen. Dus vandaar dat ik die gekozen heb. Oké. Ik moet de klok gaan zetten. Ik ken dit trick in mijn hoofd. Maar we gaan natuurlijk even zorgen dat alles op fast loopt. Dat het wat sneller gaat. Het frame moet er even leuker uitzien. Face. Oh jongens, het voelt weer goed om terug te zijn in Pokémon. Want heel veel mensen hebben heel gave series aangewezen. Maar jongens, Pokémon zit in mijn hart. Ik ben gewoon een Pokémon fan. Ik hou van Pokémon. Ik blijf gewoon de allerbeste rage ooit. Ik mis de tijd van de Pokémon-kaarten. Vroeger hoopte ik nog, eigenlijk hoop ik nog stiekem nog een kind ben en nog Pokémon-kaarten mag gebruiken om te spelen. Nou, goed, ik moet opschieten. Come quickly. Pitterpok Gym, maybe the Devil Beyond. Maar voor degenen die het niet weten, het is weer eens een Pokémon Randomizer. Oftewel, Pokémon zijn allemaal random gegenereerd en ik heb geen idee wat voor Pokémon ik zo meteen ga starten. Ik weet niet wat voor Pokémon ik tegenkom in het wild. En ik vind het best wel spannend altijd, want ik ben wel benieuwd wat voor Pokémon ik ga vinden allemaal. Ik bedoel, het is een randomizer. Het kan helemaal random zijn. Ik kan in één keer een Charizard krijgen als beginnen Pokémon op Mewtwo. En in de bosjes kan ik gewoon allemaal lijve Pokémon vinden. Of allemaal kut Pokémon, weet je. Het kan ook gewoon met een Caterpie moet beginnen zometeen. Dus ik ben benieuwd. En dan komt jullie mee, die chick. Hallo mee. Hallo. De muziek heb ik gemist, jongens. Nou, mee ook al mee. Alright. Ja, ja. Maar het is even belangrijk voor mijn kanaal eigenlijk, waarom ik eigenlijk dit gaan spelen ben en niet iets anders. Maar geen horror, want ik vind geen horror. Want ik ga dus, en Outlast ga ik dus doen. Voor degenen die niet weten, Outlast ga ik doen. Pokémon doe ik nu. Ik speel horror games random met bijvoorbeeld Michael en dat soort dingen. FIFA natuurlijk, dus ik heb een beetje een mix van alles, zeg maar. Dus daarom ben ik dus besloten om ook Pokémon weer te gaan doen, weet je. Dat ik een beetje een mix van alles ben, want ik ben natuurlijk een allround gamer. Ik hou van allemaal soorten games. En dat heb ik op mijn kanaal, is het ook te zien dat ik het heb. Hey, please help. In my bag. Pak een Pokéball. Oké, jongens. Moment van waarheid. Welke Pokémon zijn er? Een Spearow? Oh, Bagon. Bagon is cool. En een Mudkip. Bagon verandert in die awesomeheid van een Salamence. Maar het begin is heel kut met een Bagon.
En ik wil niet als mijn eerste Pokémon. Nou, Sparrow is sowieso geen keus. Mudkip it is! Let's go Mudkip! Tackle! Zigzagoo, kom dan. Mudkip, go Kippy, tackle hem. Blam! Hoe? Hoe? Kom, Ropidoop. Ontwijk die shit. Growl, wat gaat die growlen, vriend? Hey, pip pip. Tang, tackletje. Oké okay, dan. Hij gaat weer growl. Hij gaat weer growl. Dat is de bedoeling. En dan gaan we weer. Ah, ik dacht we hebben hem, maar hij miste me. Ik miste hem. Maar ja, Ropidoop. Bam, tackle hem weer. Boeiah! Mijn eerste pity, mijn eerste battle is in de pocket. 70 XP voor Mudkip. Goed gedaan, Mudkip. Wauw, dat is een glasveld. Ik kan je die Pokémon ondersprong. Oeh. Hey, je bent Dylan. Yep. Nou, we gaan eens naar het laboratorium. Hij neemt me in één keer mee. Hallo! Ik heb veel van je gehoord van je vader. Want mijn vader is namelijk een gymleader. Dat weet ik al. De 5e badge, dat weet ik zelfs ook al. Oké. Okay. Je vertelt mij blijkbaar je vaders bloed in je veins. After all. Ja, dat klopt. Oké. Okay. Goed, ik mag de Pokémon houden. Oeh, dat wist ik helemaal niet. Ik wist het wel. Oké, okay, hoe ga ik hem noemen? Hoe ga ik hem noemen? Hij is water. Niet ijs, maar ik noem hem toch Gray. Gray-sama. Hoezo Gray? Gray is van Fairy Tales. Een van mijn favoriete. Favoriete anime's. En ik weet dat je Gray met de eet schijnt, maar ik vind Gray van het grijs vind ik wel gaaf. Dus daarom komt Gray. Oké. Okay. Nou, ik moet dus mee vinden en mee gaan uitleggen hoe ze een trainer moet zijn. Bitch, I'm a master. Ik weet hoe het moet. I'm the boss. Heb ik al Pokeballs? Gaan we maar eens kijken. Heb ik al Pokeballs nu? Goddammit, nope. Nou, dan gaan we het water. We gaan het gras in. We gaan op avontuur. Dat is jammer. Route 101. Nou, laten we kijken. Dun. Oké, okay, het is een Pokémon randomizer. Wat ga ik tegenkomen als allereerst? Nidorino. Nidorino mannetje. Die mag ik niet vangen. Want ik kan hem niet. Ik kan hem niet vangen. Pew, tackle. Back. Ja, Peck is eerste. Dat is grappig, hè? De vliegaanval als eerste. Weet je, ja, Peck gewoon. Maar het is een hoorn op zijn hoofd. Daarom is Peck. Pik hem. Maar hij is dood. En die XP erbij, gratis. Het chillen van een zo'n randomizer is bijvoorbeeld een Pokémon zoals Nidoking verslaat voor level 2. Krijg je gigantisch veel XP. Holy shit, een Tentacruel voor level 3. Nou, Gray. Nee, geen Super Sonic. Als ik mezelf raak, dan vind ik het niet leuk. Fuck you. Poison Sting erbij. Oké, okay, out of confusion. Bam, tackle die motherfucker. Kijk, dit is bijvoorbeeld een Pokémon die is geëvalueerd al. Dus die doet veel, geeft veel XP als ik hem versla. Maar de kans is klein dat ik hem versla aangezien hij mijn Super Sonic is gegeven. En ik somehow bijna altijd mezelf raak, maar nu niet dus. Oké, okay, lekker bezig. Lekker dan. Kom op, Gray. Nee, geen Poison Sting, bro. Oh, nee, ik ben poisoned. Nee. Out of confusion, tackle hem. Yes. Lekker, Gray. Level 6 in ieder geval. Zie je 87 exploits. Door een level 3 te verslaan. Mudslap. Blap, blap. Modderslag. Boom. Twee levels in één keer. I love randomizers. Ik heb een level 3 verslagen. Gewoon twee levels in één keer erbij. Maar ik moet wel even opschieten nu. Want je krijgt damage. Wat krijg ik? Damage. Fuck je dan. Maar ik kan hem healen. Dankjewel, Sister Joy. Ten. En natuurlijk, zoals altijd als ik Pokémon speel. Een kopje koffie! Heel veel mensen zeggen, dude, waarom doe je een kopje koffie als je Pokémon speelt? Omdat ik Pokémon lekker relaxed moet spelen. Geen druk, gewoon lekker rustig aan, lekker Pokémon spelen, weet je. Nou, ik heb al level 7 Mudkip. Ik ga hard, ik ga lekker. Ik heb echt fucking veel zin in deze serie, jongens. Echt. Normaal had ik als ik vandaag Pokémon serie, ik moet toch een serie doen, he. Bam, ik heb hier zin in. Bam! Vul het! Afvul het! Doe blij. Pap. Dat is de evaluatie van de center, geloof ik. Oh man. Ik ga hem pakken. Want ja, het zijn al die XP's. In het begin altijd zoveel mogelijk fighten. Dan allemaal gratis XP's die je krijgt. En dan kan je ze pakken. Ze kan je killen. En het probleem gaat worden als ik een Pokémon moet vangen. Hij is te sterk. Dat is ook weer het probleem. Maar dat had ik in de vorige serie toen met D&D. Dat ik te sterke Pokémon had. Dat ik heel veel moeite had om Pokémon te vangen. Dat was echt niet chill. En trouwens, voor degene die te vragen, we doen geen Nuzlocke challenges. Als mijn Pokémon doodgaat, mag ik gewoon weer hier. Fuck you, man. Hey! Fucking. Ik ga deze business fight skiffen. Even doorspoelen, want dat neemt de fan squirrel, weet je. Oké, ik heb hem. Goed zo. Godsamme. 49 XP erbij. Ik bedoel, I love randomizers, man. I love it. Gewoon geweldig, toch? Ik zweer het, jongen. Heerlijk. Geniet dit.
Goed, nou gaan we lekker naar het Pokémon Centertje weer. En ik ga proberen trouwens de episodes, ik ben aan het twijfelen, een kwartier of 20 minuten te maken. Reageer beneden of ik het een kwartier moet maken of 20 minuten. De keuze is aan jullie, jongens. De keuze is aan jullie. Ik zou het heel erg awesome vinden als jullie dat vinden. En laat ook meteen weten of jullie eigenlijk een beetje zin hebben in deze Pokémon. In plaats van dat ik gewoon reageer van ja, ik heb er zin in. Dan reageer je. Ja, deel, ik heb er zin in. Maar je tweet ook namen. Ik zweer het, ik retweet iedereen die mij tweet. Dylan, ik heb zin in je Pokémon Emerald serie. Wauw, een Zerafarik. Hartstikke dope. Maar het probleem is, ik mag hem niet vangen dus ik ga gewoon runnen. Want ik wil met mee vechten, want mee gaat ook met me willen fighten. Oh, oh, ze komt. Tum. Oh, hey Dylan. Oh, met dat heb je een Pokémon gegeven als cadeautje. Ja, alsjeblieft, man. Nou, let's have a quick battle. I'll give you a taste. Ze gaat mij laten proeven hoe het is om een trainer te zijn. Bitch, please. Trainer May wants a battle. Trico van level 5. Bitch, level 7. Tackle hem. Blam. Ik krijg damage erin. Oh nee, niet pounden. Woepdidoo. Trico. Oh nee. Nou, pounden weer. Oké, nou. 95 nog 19 HP, maar hij is al. Get out of my way. Get on my level, bitch. Nou, Gary. Lekker Gray. Lekker Gray. Gray-sama. Level 8. Oeh, jongens. Level 8. Bijna level 9. Lekker bezig gaan. 300 voor de winning. Kijk naar Pokéballs vijen. Oké. Ik ben wel sterk. Ik heb nu al Pokémon die heel veel van me houdt. En van zijn vrienden. En bla bla bla. Ik zie je bij het laboratorium. Oké. Ik kan niet wachten tot ik mijn Pokéballs heb, jongen. Dan kan ik eindelijk Pokémon vangen. En dat wil ik graag. Als ik een vette Pokémon vind, jongen, dan moet ik meteen vangen. Ik heb nu een water-Pokémon. De eerste Pokémon gym die ik tegenkom is steen. Dus daarom ook water heel handig. Water is altijd handig. Tegen steen-Pokémon. En dan tegen gym. Dus eigenlijk moet ik een Psycho-type of zo zien te vinden. Een Psychic is wel sterk tegen fighting, geloof ik. Of andersom. Nee, wel goed. Psycho moet ik hebben. Psycho-type nodig dan. Dus we gaan het even zien. Ik hoop dat ik het eentje kan vinden, want dat zou hartstikke handig zijn. Het tweede is namelijk. Dat is inderdaad fighting, dat is Brawly. Nou, oké. Ik krijg een Pokédex, dan proberen we zoveel mogelijk Pokémon te vinden. Te vangen, blablabla. Het staat een verhaaltje van alle Pokémon, professors. Professoren. Oké, nou. Hey, Pokéballs! We gaan Pokémon vangen. Pokémon vangen. Wat gaan we doen? Juichen! Pokémon vangen. Pokémon vangen. We gaan een Pokémon vangen. Oké. We gaan op zoek naar Pokémonas. Pokémonis. Little Root Town. Oké, jongens, dat was gezellig. Hoedridge. Mam, ik ga weg voor een paar jaar. Yo, later, Edgy. Je weet zelf. Oké, honey, if you're going on an adventure. Oh, ik krijg patas. Nikes. Ik heb Nikes. Dan heb je running shoes. Dat is chill altijd. Dat is wel chill dat ze deze game tenminste van het begin geven. Oké, ja. Je vader zal heel blij zijn. Ja. Oké. YOLO, mam. Ik ga er vandoor. Een paar jaar op reis. Ik ben 12 jaar oud of 11 jaar oud, maar fuck it. Doei! Nou, oké. Pokémon die ik kan vangen. Ninetales. En wel heel dope Ninetales. Maar Mudatex. Switch Lab. Is dat niet? Is ground. Is ground aanval. Maar het is ook super effective natuurlijk. Ground tegen vuur. Hey, YOLO. Hey, fucking hell. En we doen mijn amper damage natuurlijk. En dan ga ik nog een keer mutslappen. Oh nee, of niet. Oh, een quick attack. Boom, mist. Mutslap. Bla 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 bla. Daar gaat Ninetales. Nou, dit is een geëvalueerde versie. Veel XP, 76, bam, level 9. Gray doet het goed. Gray gaat hem. Nou, lekker Gray. Oh, Pokémon. Oh, fake. Een Cleffa. The fuck moet ik met een Cleffa? Cleffa. Nou, doe je Cleffa. Ik hoef jou niet te vangen. Ah, jongens, ik geef even een gaaf Pokémon. Nou, ik kan even doorlopen, dat ik Pokémon kan vangen van level 6, 7 ongeveer. Is dat dope? En ik ga dit in deze serie doen. Normaal ga ik al trainen, zeg maar, offline. Dit keer ga ik het niet offline doen, maar misschien ga ik wel trainen dat jullie het zien. En doe ik alles in speed mode. Speed mode, activated! Let's go! Weet je? Anders krijg je weer van die mensen die gaan bitchen van oh, deel, je bent alles stiekem aan het levelen en dat is helemaal niet leuk. Maar dat ha. Kopen jullie hier dat Pokéballs, yo? De nummertje. 5, 6, 7, 8. Hoppa, Gangnam Style. Nee, ik wil niet 2 bal. Ik wil 10 Pokéballs. I want a 10. I'm a greedy motherfucker. Nee, ik hoef geen premium. Oh, ik krijg een gratis premium bal bij. Oh, thanks bro. Hey, thanks bro. Homies for life, hè? Je weet het zelf. Oké. Volgens mij moest ik in de links, toch? Ja. Route 102. Oh!
Hij was vechten, natuurlijk. De eerste trainer van de dag. De eerste trainer die wil vechten naast mij. Wie is dit? Wie denkt er wie ze is? Het is een jongster. Jongster wie? Kelvin. Oké, okay, Kelvin. Puccina. Hé, hey, dat is vuur. Puccina is normal en wordt later helemaal niet. Het is dark. Hij is dark. Maar Mudslap moet hard aankomen. Hard genoeg in ieder geval. Nou, tackelt in mij. Jongen, Gray is niet al heel sterk. Gray is helemaal eens kapot baas, jongen. Hé. Hey. Doe not fuck met Gray, hè? Oh, hij mist hem. Want Mudslap maakt jou nog eens dizzy. Plats! Daar gaat Puccina. 58 XP in de pocket. Doe je Kelvin. Hé, dat was gezellig, hè? Dat was wel lekker. Lekker bezig gehad. Even iets meer trainen dat je mij aan kan. Ik ben niet echt een baas, toch? Oh! Kroom, kroom. Oh, Wingull. Wingull is een coole Pokémon op zich. Dat is vliegen met water en die verandert in de Pelipper. Maar ik heb al een water-Pokémon, dus... I do not need you, my friend. Oké. Okay. Geef me iets cools. Eventjes. Fuck. Weer die Wingull. Fuck off, bro. Ik heb niks aan een Wingultje. Nee. Gaat het niet worden, jongens. Even kijken. Doet. Geef mij eens iets cools. Woe. Altaria, dat is een hele dope Pokémon, maar hij is al geëvalueerd. Ik denk dat ik even ga verslaan. Oh, kut. Ground doet geen damage. Als Tackle veel damage doet, dan ga ik door. En anders niet. Oké. Dat gaat me iets lang duren, denk ik. Dus we gaan even... Oké, Altaria. Goed gedaan. 107 XP. Level fucking 10. Watergun. Oh. Te easy dit, jongens. Nou, oké. Deze trainer hoef ik niet eens te battelen, want ik heb al heel veel XP. Nou, 2 Oranberries. Ja, dankjewel. Maar volgens mij, dat ik altijd randomizer heb, krijg je Pokémon altijd de item. Ah, dat is mail. Ik heb mail gehad. Nou. Mijn wapen zat een vette item. Nou, ik heb dus mail op de Pokémon. Nou ja, dan krijg je random, hè. Pokémon. Fucking Wingulls. Fuck the fuck up. Wat moet ik nou met een Wingull? Nou, even kijken. Verder in een Wingull. Oeh. Een Trico. Ja, die wil ik wel. Dan heb ik gewoon fucking de water en de gras Pokémon van deze generatie. Dus, hey. Ik ga niet klagen. Ik wil een Trico. Wordt de eerste Pokémon, de eerste serie, de eerste episode van de serie al een fucking lijpe episode met een fucking lijpe Pokémon erbij! 1, 2, 3! Ik heb bijna mijn bek houden. Maar we hebben hem! We hebben een Trico! Ja, to! We hebben een Trico. Hoe ga ik hem noemen? Ik noem hem Tricky! Tricky, de Trico! SSS Tricky! Tricky. Lekker Tricky. Welcome to the crew, bro. Nou, we zijn in Petalburg City. Ik heb een fucking Trico. En ik heb een fucking Mudkip. Hey, een betere start van deze serie kan ik me niet wensen, ouwe. Ja, lekker bezig. Nou, dankjewel voor je heel sister join. Oké, Tricky. We gaan Tricky vooraan zetten. Want Tricky moet ook even levelen. Tricky loopt nu heel erg achter natuurlijk om een grote bad boy genaamd Gray. Oké, we gaan kijken. We gaan even kijken of Tricky kan levelen hier. Oké, Tricky, wie moet je vechten hier? Altaria. Oké, maar Altaria kan pack. Dat is niet chill volgens mij. We gaan even kijken. Dat bedoel ik. Dat wilde ik dus niet hebben. No! Tricky, fuck. Tricky nog maar 4 XP. HP, dat wil ik dus niet. We gaan even healen. Doe even steady yellen. Op die manier dus. Kut man, die lopen dus Altaria's rond. Waarom krijg ik niet die Wingull? Die moet ik hebben, die Wingull. Kijk, die wil ik hebben. Maar Wingull kan natuurlijk ook pack. Of hoop ik die Watergunners eerst. Geen pack nog. Watergun, oké, chill. Oké, kijk, daar kan ik heel goed tegen. Ik bedoel, ik krijg 1 damage van. Pound bij hem, fuck. Critical hit, bitch. Oh nee, niet Watergunner. Pound hem, bang. Pound is niks meer, gewoon zeg maar stomp. Gewoon pof. Pop. Komt ie hoor. Trico, Tricky. Kom op, Tricky. Tut. Plan. In the face. Later, Wingull. Tricky 27. Expoys in de pakito erbij. Hop. We gaan nog 1. Ik wil 1 leveltje omhoog met hem. Oh shit, een Nidoking.
Nee! Like a pack, fuck! Gray, Gray! What's up? Mijn naam is Gray. En laat me niet watergunnen, want ik watergun je ass uit. Later, Nidoking! XP in the pocket! Tricky 55, Tricky level 5. Gray 55. Oké, nou, ik wil een level omhoog met Tricky. Dat heb ik... Wat heb ik gedaan? In ieder geval... Godverdamme, toch? Laat me even rustig uitpraten, man. In ieder geval, we gaan even naar Pokémon Switch Center. Jullie weten wat betekent, jongens. Ik zit op 20 minuten. Dat betekent het einde van de episode. Ik hoop dat jullie genoten hebben. Ik heb twee awesome Pokémon. De Mudkip en natuurlijk de Trico genaamd Tricky. De awesomeheid is er gewoon weer. Ik hoop dat jullie genoten hebben. Ik zie jullie graag in episode nummer 2 weer terug. En... Ik wens jullie een fijne dag nog. Later! Broji, broji!